Achter inwoners van Noord-Eerst-Friesland. Vanuit dit dorpshuis van Nijewier en Wetsers wil ik je een heel goed, gelukkig nieuwjaar toewensen. Uit naam van het gemeentebestuur, maar ook uit naam van mijn vrouw en jouw baan. Lok, zoinen en vooral zoens van jou en jouw naasten. 2021 is mij door de corona net worden wat wij, jou en ik, er van tevoren van verwachten hier. Laten we hopen dat 2022 dat wel brengen zal. Maar wij moeten ook net te volle vertrouwen op de voorspellingen. Voorspel maar net, want het komt toch zo om maar een bekende Frieske zuswijze even aan te passen. Want in 2021 kwam het om zeker was. Doch zien we in dat hier nog wel een paar prachtige hichtepunten. De wateropera kon teruggaan en wat een groot succes. Dat liet zien dat ik in een krimpregio mensen het wil aandoren om op de grens van land en water een opera te organiseren en dat lukt een protovolk vanuit heel Nederland. Midden in de coronatijd. Omdat miljoenen aan het project en mooi nog terugzetten had, ondanks alle onwissigheden en zinslagen. En mooi de start van de Benelux-tour hebben wij onze regio prachtig in de etalage zetten kunnen. Door heel Europa komen zien wat een mooie, romme, skinne en prachtige regio wij hier hebben. Ecotourisme en de recreatie die een goede zaken, voor zolang als dat goed. En de organisatie van de Admiraliteitsdagen liet het er net bij zitten en vierde de Admiraliteitsweekend in. En dat lukt een protovolk naar Dokkum. En hier in Nijewier en Wetsers had men in 2021 een haventje online. Dat wie het succes van deze dorpen verliezen hier. Want daarmee is het dorp ook voor de vaarrecreant, of die nou uit eigen geer komt of van boeten, onttrekkelijk worden. Een mooi voorbeeld van mooi door de schouders eronder zetten en tiëren met de gemeente iets ontwikkelen. Deze successen laten zien dat hier in onze eigen regio de gemeente en de mensen kansen joggen en die ik pakken. Dat brengt dus mooi oor verder. En dat is de kracht van ons mierskip. Dat is wat ons als regio zo bijzonder en zo aantrekkelijk maakt. Ja, wij hebben hier de ruimte, de lucht, het land, de zee, de ikkers en de gruiden. Maar bovenal hebben we hier de mensen, ons eigen inwoners, die ons regio zo uniek, bijzonder en waardevol maken. En als burgemeester ben ik er wies mooi en grutskop. Vandaar dat ik blij ben met de keuze van jouw Noordoost-gemeenten en ik het wetenschap en de provincie om terug te gaan met uw succesvolle anno-geerwerking. Want we willen terugzetten met ambitie. We willen van krimpregio een topregio worden. En daar gaan we het komende jaar vol vuur en fase mee aan de slag. Maar het nieuwe jaar brengt ik onwissigens. Hoe komt het met de verhouding in Europa? Wat doet de economie? En het nieuwe kabinet, nou dat het uiteindelijk is, zal dat komen met een sluitende aanpak voor de corona? Krijgen wij het vaccinatiecijfer omheen? En in maart binnen de gemeenteraadsverkiezingen. Ik hoop op een hege opkomst en dat we met een nieuw college en een nieuwe rie deze gemeente verder op elkaar zetten kunnen. Maar het is zaak dat ik nog eens burgers op al die orendagen in het jaar luisteren word. En daarvoor ben ik als burgemeester aanspreekbaar. Je kunt mij benaderen voor een peteer. Via een appje, een Teams peteer of even bellen of gewoon een kuiermaatje. Want we hebben nog wel de hele tijd te krijgen met die vervelende corona. Ik in dit liedse dorp had de corona tastlijn. En als dit opname wordt, hebben mensen hier een brood en nood en zorg voor haar naasten. En dan zorg ik tegelijk even nooit hulpverleners. De GGD'ers, het ziekenhuis en het verpleeghuispersoneel. Dat wij nog net van de corona al binnen, laat hem pervast net onharden. Dank en respect voor al je inzet dat je hem voor ons dienen hebben. En laat dus hopen dat je hem het komende jaar weer heel gauw tak komen kennen aan al dat oren wichtige werk dat je hem voor ons doet. Vaccinatie is een van de zaken die bijdraagt aan het bestrijden van de negatieve effecten van corona. Vaccinatie is een vrijwillige keuze. En in uw gemeente had bijna 80% van alle volwassenen die keuze maken. Als jou nog net vaccineerd bent
en je ziek je nog om een goed voornemen voor het komende jaar, overwaag je dan om je vaccineren te laten. Let je veiligje door je huisarts en neem een wijs besluit en denk daarbij na aan je eigen zoons, maar ook die van jouw naasten. Het komende jaar zal ik uw nieuwe meewerkeronderslag die speciaal voor het contact met de boeren aanlutsen is. Uw boeren hebben dreig, maar ze zijn wel heel wichtig voor u. Voor de economie, voor een lippenplat land, maar ook voor kwalitatief hoogwaardig eten. Daarom willen wij als gemeente het komende jaar de contacten met boeren aanhelpen en verbeteren. In het begin van verleden jaar hingen we een hele stoet trekkers in de binnenstad van Dokkum. Uit protest. Maar aan de eind van het jaar, zo vlak voor de Christ, wie er weer een hele stoet trekkers, maar wel prachtig verlichten en die rieden bij het zuster bij de verpleeg- en verzorgingshuizen deel om de mensen daar een het onder de riem te steken. Een mooi gebaar dat roenom wordt jerrewaard. Hoe als het dit jaar komt, één ding is wis. Ook in 2022, de kracht van de meerskip is en blijft van terugslagjaand belang voor uw gemeente. Mooi nou de schouders eronder zetten. Een meerskip is net hetzelfde als de gemeente. En ik net enkel maar een simpele optelsom van alle inwoners. Het is een multiplier, een vermeerderaar. Het verrijkt het leven, jouw doel en biedt het vast. Zonder hem, zonder uw meerskap, wie er in 2021 geen wateropera, geen Benelux-tour, geen corona-aanpak en ook geen haventje hier in Nijenwier en Wetserswest. Daarom wens ik je taak dat in 2022 uw meerskap ik weer van jou, van mij en van u alle jaren die veilige haven wijzen ken, dat els zijn listplakje invindt.